Ja, wij komen naar de startersdag omdat het toch een enorme meerwaarde is voor onze leerlingen. We merken dat het voor hen veel meer impact heeft als het vanuit de mensen vanuit de sector zelf te horen krijgen. Wat er allemaal komt, dan blijft het veel meer hangen. Ja. Je leert dus het verschil van een hoofdberoep en een bijberoep. Hoe dat je zaak moet starten, en hoe kan je ondernemen, bij wie kan je terecht. En je hebt zoveel connecties waar je echt op terecht kan gaan, dat vind ik wel leuk.